Mensen die worden heel tijd ouder en blijven langer thuis wijnen. En ja, dat kan tot gevolg hebben dat mensen vallen. En daarom hebben we in de studio uitgenodigd Laura Bergmans, diëtiste, en Hilde Brouwer, fysiotherapeut. Hilde, om mij die te beginnen, prutte ouderen, die moeten lange thuis wijnen en die vallen. Klopt. En wat is de aanleiding dan om te zeggen van ik ga een valpreventie doen? Als je ouder wordt, dan is het eigenlijk een gegeven dat je spierkracht aanneemt. En je coördinatie, dat wil zeggen dat hoe de spieren aangestuurd worden, dat neemt ook aan. En daardoor is het risico op vallen is groter als het ouder wordt. Ja. En als je nou het gevoel hebt dat je net meer stevig op een voeten staan, of dat je een keer vallen binnen, of dat je een keer wat brutsen hebt, dan kom je eigenlijk in aanmerking om valpreventiecursus te gaan volgen. Ja, en hoe ziet zo'n valpreventiecursus eruit? Nou, die begint met een screening. Dus we gaan scannen dat mensen echt in die risicogroep vallen. En dan, als ze daarin vallen, dan starten we een valpreventieprogramma op. En het wordt 3 maanden. En dan gaat het onder begeleiding van de fysiotherapeut. Gaat de oefeningen doen. En het gaat met name over kracht en over balans. En jij zei een screening. Ja. Hoe ziet zo'n screening eruit? Waar komt er nog voor in aanmerking en waar net? Nou, degene die het al een keer vallen is, komt er voor in aanmerking. De huisartsen die weten dat er ongeveer 3 vragen binnen. Die 3 vragen binnen, heb je moeite met balans houden? Ben je al een keer vallen? En ben je het ouder aan je vallen? En dan, als er op een van die vragen ja antwoord dus, dan komt er al voor in aanmerking. En dan kun je komen naar de screening en dan kun je zien hoe dat is er een beetje voorst is. Als ik nog kracht had, dan doen wij een paar testjes. En Laura is degene die het in de valpreventie al aan bod komt met een les te verzwagen over voeding. Want voeding is ook een belangrijk gegeven. Ja, en hoe lang duurt het valpreventie? Is het 1 keer of is het een cursus? Nee, het is 3 maanden. 3 maanden? 12 keer. Best wel lang. Ja, om kracht op te bouwen. Nou, wie weet al wel dat je net zomaar spierballen hebt. Ja. Dus je had net zomaar kracht. Dus om kracht op te bouwen, had je echt wel even een bepaalde periode nodig. Ja. En hoe zocht het eruit? Wat doe je ongeveer voor oefeningen? Nou, we beginnen met... soms beginnen we met koffie, soms eindigen we met koffie. Dat is altijd goed. Dat is altijd goed. En dan beginnen oefeningen doen. Dat behelst kracht en balans. En echt meestal een spelvorm. Dus we proberen het natuurlijk ook een beetje leuk te maken. En de sociale component is echt belangrijk. Ja. Nou. Dus dat mensen elkaar leren kennen. En dat er echt een groep ontstaat. Oh, het is echt een groepsverband. Ja. En het is eigenlijk ook wel de bedoeling dat als die 3 maanden zo'n valpreventieprogramma volgt hast, dat is net daar samen mee stoppen natuurlijk, want dan zoest alles wat de opbouwd hast weer kwijtwezen. Dus dan wordt er vaak ook wel zien van wat is het aanbod in de regio? Is er een sportmogelijkheid? Of wil deze groep graag bij elkaar blijven? En wij bieden dan in de fysiopraktijk ook een vervolgprogramma aan. Aha. En nog even door die screening. Meldt die ongeveer de huisarts of kunnen mensen hunzelf aanmelden? Mensen kunnen ik zelf gewoon aanmelden. Dat ze denken van, ik merk dat ik gewoon minder stevig op mijn voeten sta. Ik had de neiging om te vallen. Ik ben al een keer vallen. Ik haal een keer wat brutsen. Dan is het zeker heel waardevol om zo'n valpreventietraining te gaan volgen. Ja. En ik zit hier Laura Bergmans, diëtiste. Dan vraag ik me al, wat had een diëtiste nodig te krijgen mij vallen? Leuk vraag. Ik ben dus diëtist en in de valpreventie zoeken we heel erg naar wat is bijvoorbeeld de inname van eiwitten. Omdat eiwitten is de belangrijkste brandstof om spieren op te bouwen. Dus bij Hilde ben ze eigenlijk aan het trainen om spieren op te bouwen. Maar als de brandstof net voldoende onwezig is in het lichaam, dan kun je trainen wat je wil. Hè? Maar dan is spieropbouw net haalbaar zonder voldoende eiwitinname. Ja. Dus daar zoeken we heel erg naar in de valpreventie voorlichting die ik dan jou. Dat komt eenmalig voor in die aantal weken. Ja, 1 keer in die
12 weken dan verzorgen ze toen een les, steeds maar voeding. Ja, een uren lang. En dat eiwit komt aan bod. Ik ga een keer eiwitwijze mijn om. Die krijgt bijvoorbeeld iedereen mij. Daar zit ik in wat bijvoorbeeld qua eiwit in een ei zit. Of in een bakje kwark of yoghurt. Er zit namelijk best wel heel veel verschil in per voedingsmiddel. Hoeveel eiwit dat erin zit. Ja. Dus ik probeer je echt de mensen bewust te maken van waar haal je proteïneiwit uit. En we zorgen bijvoorbeeld naar vochtinname. Want vochtinname is iets wat ik echt vaak zorg. De intake is vaak te leeg. Waar toch bijvoorbeeld sneller duizeligheid optreedt. Wat weer een risico kan wezen op een val. Dus vochtinname we praten bijvoorbeeld en nog iets is er bijvoorbeeld vitamine D3. Ja, dat is een hele belangrijke. Ja. Want oudere mensen, die rennen misschien net een heel soort meer, minder boeten. Klopt. En dan had ik net vol vitamine D wat ze opnemen. Klopt. En vitamine D is echt een vitamine die we naarmate we ouder worden eigenlijk net meer, onze hoed kan dat net meer omzetten. Dus al krijg je een heel proteïne. Als we 64 plus binnen, dan kan eigenlijk ons lichaam dat net meer omzetten in vitamine D. In het lichaam. Dus vitamine D suppletie is echt heel belangrijk. Ja. En dan had ik nog een apparaat mijn naam. Ja, klopt. Ja, dit is de handknijpkrachtmeter. Die broek ik af en toe en Hilde broekt hem wat vaker. En die is eigenlijk om spierkracht in de jerm te meten. En dan hebben we een afkapwaarde. Als de spierkracht eronder valt, is eigenlijk het risico op ondergewicht. En sarcopenie, dat staat voor een lage spiermassa. Oké. Hoe heet dat? Sarcopenie. Oké. Dus dat betekent eigenlijk dat je weinig spiermassa hebt om echt voldoende zoen te blijven eigenlijk. Ja, precies. En in de screening komt dat ook naar voren. Gaat iedereen die screent wordt, die geven de handknijpkracht meten. Ja. Want het zegt eigenlijk echt iets over vitaliteit. Dus als hij een voldoende kracht had, dan zal hij echt minder gauw vallen. Ja. En voor vrouwen is er natuurlijk een orenwaarde als voor mannen. Oké. En echt per leeftijd is daar een orenwaarde voor. Ja. En dan geven ze van, valt het binnen de normale waarde of haast minder kracht? Mm-hmm. En die knijpkracht, die zei dan eigenlijk kijk iets hoe de kracht in de rest van je lichaam. Oh ja. Ja, ik kan er al een heel skoft toe praten, maar de tijd is alweer om. Het gaat alweer best wel snel. En ik vond het hartstikke fijn dat je meer wien om erom te vertellen. En mensen kunnen zich altijd aanmelden bij hem. Daar is een fysiotherapeutenpraktijk in Veerwouden. Klopt. En dan succes, een goede reis met weer om. En nog een weekend. Bedankt voor de uitnodiging. Oké. De Weekend Nieuwsshow. Els Weekend, boppen op het ijs.